Yes, mag je goed je voet op de rem drukken. Dan mag je de sleutel omdraaien. Deze mag 1 keer naar links toe. Dat is misschien even wennen. En de handrem mag er vanaf. En dan gaan we onze weg vervolgen. We gaan hier naar rechts toe. Ja. En dan draaien we eigenlijk om dit gebouw heen. Dus we gaan naar links. En dan gaan we naar de dijk toe. Dat is heel erg lekker rijden. Dus ik denk dat gaat bevallen. Het is wel apart hoor, dat je dan in zo'n autoverkeer kan rijden. Ja, en hier gaan we dan naar links. Rechtdoor. Ja, het is misschien heel veel wennen hier. Dit is ook even een druk gedeelte. Dus kijk een beetje met je mee. Het kan wel eens fout gaan, dat gebeurt wel eens. Kijk, rechts. We gaan naar links toe trouwens, maar er komt van rechts links aan. Yes. Dit is eigenlijk het moeilijkste gedeelte, omdat het toch even wat drukker is. Nou, alle verkeer van links en rechts. Hier gaat het eigenlijk, wordt het alleen maar makkelijker. Dus dat is wel fijn. Bij de rotonde gaan we naar rechts toe. En dan, zou ik zeggen, gaan we lekker van de auto. Is het een echte droomauto van je? Ja, kijk, hiervoor heb ik ook een opgefokte Audi A3 gehad. Oh ja? Kijk, dus ik ben sowieso, de Duitse auto's vind ik sowieso al mooi. Ja. En die Audi A3, had 180 pk, dus wel ook wel lekker blazen over de weg. Maar sowieso, zo'n auto, sportauto, dat is altijd mooi. Ja, dat is toch iets anders allemaal? Ja, daarom. Maar de Audi had turbo erin? Ja. Oké, 1.8. 1.8 turbo, ja, 160 pk, ik bedoel 180 pk. Dat gaat wel redelijk hoor. Weet je Ja. nog hoe zwaar die was? Nee, dat weet ik zo niet. Ja, die had ik een koppel. Hij is van mijn broer geweest. Ja. Laat hij hem allemaal wegdoen. Ik zei, nou, ik wil hem wel voor je overnemen. Ja. Een mooie auto. Gewoon mooi prijs hier dan. Ja, voor een leuke prijs kon ik hem overnemen. Dat was je eerste auto? Nee, dat was mijn derde auto. Oké. Nee, ik heb altijd of Volkswagen of Audi gereden. Oké. Verder ook niks anders. Nee? Nee. Ik blijf toch bij de Duitse auto's houden. Ja, maar er zijn meerdere Duitse auto's hè? Ja. Nog BMW. Ja. BMW nee, dat vind ik niet veel. Nee? Oké. Porsche? Porsche wel. Oké. Maar dat is misschien Ja, ik iets ook. te ver nog voor dagelijks gebruik. Ja, daarom. Geen gewoon rechtdoor. Oké, wat hebben we nog meer? Duitse Mercedes. Ja, dat hebben we. Ja, Daar heb ik zelf niet heel veel mee. Ja, ik vind het standaard auto's die ook niet echt. Ja, kijk, mijn ouders hebben Mercedes gehad. Nou, die ook bijna, en hebben ook een automaat. Ze hebben hem zelf net weggedaan. Het is allemaal veel te duur. Joh. Ja. Maar wegenbelasting, alles. Ja. Ja, we zien het wel vaker hè. De auto's die toch even wat mooier zijn, wat duurder. Ja, daar betaal je ook allemaal wat meer voor. Ja, en, Ja. Wie mooi wilt zijn op bijrijden, zeggen we wel eens hè. ja. Zelfs als auto als dit, ja, dat is normaal iemand kan er niet op betalen. Nou, Nee. dat is gewoon echt niet mooi. Dat is een keer vet om mee te maken en wat zo'n auto kan. Ja, daarom. Toch? Maar wat mag je doen in het dagelijks leven, als ik me vraag? Ik ben bouwvakker. Oké. Ja. Als voor jezelf of voor een bedrijf? Ja, ik werk via uitzendbureau. Oké. Maar ja, ik heb gestudeerd als metselaar. Oh ja? Ja, dus, tijdens de crisis ben ik er ziek eruit. Ja. Ja, dan ben ik even bij de Albert Heijn wezen werken als productiemedewerker. Ja. Op een gegeven moment kreeg ik de kans om terug te gaan in de bouw. Nou, die heb ik aangepakt en ja, ik wil het nog steeds. Oké. Bevalt het? Ja, zeker. Lekker ook. Ja, lekker naar buiten, open lucht. Dat is altijd nog fijn. Ik denk dat dat inderdaad in ieder geval zou ik ook echt het lekkerste vinden, gewoon buiten zijn. Ja, maar als je daar bij de Albert Heijn, daar ik doe voor werk, als je daar dan binnen bent, Ja. dan ja, je voelt je zo opgesloten. Ja. Je loopt daar binnen met een pasje tussen de hekken en loop je direct een hand binnen. En, ja. Dat is de rest van je leven, jouw leven, zeg maar, in die, wat is het, van
dan, als je daar altijd zo blijft werken. Ja, en dat vind ik niks. Nee, ik kan het ook echt. Ik vind het ook helemaal niks. Ik vind het oké als ik 4 uurtjes achter de computer zit of zo op de dag, ja, dan moet het één man gebeuren. Ja. Hij zit te springen om naar buiten te gaan. Ja, dat ook. Het is toch ook lekker buiten, je ziet wat van de omgeving en zo. Ja. En dit is ook echt jouw baan, dit? Mijn broertje en ik zijn een eigen onderneming gestart, genaamd Drive to Passion. Ja. En we hebben heel erg lang ervoor gespaard. En uiteindelijk hebben we zo'n auto kunnen kopen. De auto staat weer op het naam van het bedrijf. Maar ja, in principe het is onze auto, we hebben ervoor gespaard, maar het is ook weer van het bedrijf, dus net hoe je het ziet. Dus zodoende weer een nieuwe auto aan. Dus daarnaast dat ik hiernaast zit, doe wat de administratie, de marketing, de sales, de inkoop. En ja, de laatste maanden is het echt wat drukker, dus dan ja, sowieso denk ik ook vakantieperiode. ja, en het is allemaal lekker weer. Nou ja, als ik zo'n rit zou krijgen, zou ik ook met lekker weer rijden in plaats van als het wat kouder is. Ja, inderdaad. Begrijp me allemaal. We gaan bij de rotonde, gaan we 3/4 gaan we naar links. Oké. Ik weet niet of je het hebt gezien, maar die oude Volvo zit al een tijdje achter ons. Ja. Ik weet niet wat erin zit, maar met Volvo heb ik altijd dat ik even 2 keer nadenk. Ja, klopt ja. Maar de meeste zijn zo nog een schijnspullen. Ja. Ja, maar... Ja, ik houd ze zelf ook altijd in de gaten hoor. Van die golfjes. Ja. Van de donkergrijskleur. Ja. En de rest nog meer. Ja, van die Volvo's Polo rijden ze bij ons in de buurt. Ja. Gewoon 1.4 Polo. Ja. Geknepen, dus dat gaat wel wat sneller. Dat is het volgens mij wel. Dat is helemaal een type nieuwer dan dat ik eigenlijk heb. Ja. Daar rijden ze ook vaak hè. Nou, wel precies hetzelfde hoor. En ik zag net dan eentje, ze rijden ook in een Volkswagen Passat volgens mij, die hele nieuwe onderkoffer is. Het hele rijtje ken ik weer uit mijn hoofd. Oh ja, dat kan maar zo. Kijk, er komt straks hier een bocht aan, een beetje flauw bocht. Daarna is eigenlijk één rechtstuk waar je wat meer gas kan geven als je dat wilt. Volgens mij hebben we niet echt last van andere auto's. Dan kan je een beetje kijken wat ze aan doen. Oh, maar na die bocht zijn daar bedoel je. Nee, je kan hier ook eventueel wat gas geven, maar hebben we voor de bocht en na de bocht. Nou, we hebben een heel lang stuk, dus krijg je het echt wel op. Ik zeg niet dat je te hard rijdt, maar ik zou zeggen, ja, rij even wat harder, laat een beetje gas los. En dan, zo, als je dat wilt. Ja, En dan van stand. Ik zou wel 1 keer adviseren om nog even een keer goed gas te geven, dan weet je wat hij kan. Dat is ook wel leuk om mee te maken. Links. Daar kwam je ook dit vandaan?
jullie verder nog wat doen in de buurt? Of is straks het huis aan? Nee, straks ga ik op huis aan. Mijn ouders zijn gisteren weer teruggekomen van 3 weken vakantie. Oké. En ja, ik ben zo op maandag ben ik teruggekomen van Portugal. Oké. Want daar dat je voorbereid bent geworden. Ja, inderdaad. Ja, dan hebben we weer daar even gezien. Hè. Ja. Nou, op vakantie anders geweest. We hebben elkaar natuurlijk wel een beetje gesproken. Dus als ik daar wifi had, dan Ja, maar dat is toch weer anders. ja, dat is toch weer anders. Ja, dat is wel leuk. En je woont nog thuis? Of, Ja, ik woon nog wel thuis. Ja. En dan is het de bedoeling dat jullie binnenkort gaan samenwonen of alleen? Of... Ja, we zijn wel lekker op zoek. We hebben niet op de platen ingeslagen gehad met werk en dat soort dingen allemaal. Ja. Dus ja, financieel zelf ook weten van, nou, nu is het safe. Ja. Nu kunnen we de stap nemen. Ja. Eventueel, straks komt er nog een drempel. Daarna kan je eventueel wel deze dingen halen. Oh. 70 rijden hier. Ik weet niet of er nog iets aankomt. Maar ik kom straks op een drempel. Dus dit is ook wel wat. Dat daar, ja. Als er genoeg wind staat, dan krijg je gewoon zo'n vliegen, krijg je gewoon een persoon mee. Ja, zo klopt. is dat. Zie je wel van die filmpjes ervan. Ja. Nou, maar deze is ook een kleintje. Ja, die daar ligt hier ook op. Ja. Hij heeft er wel een Oh, inderdaad. Ja, het is dat zie je naar rechts te gaan. Waar is die drempel daarna dan? We zijn hier ook vaak aan het waterskiën en zo. Dus dat is wel... Nee, die gaat wel niet zo mooi. Wacht maar. Ja, je kan hier rijden, zo hiernaast staan. Maar hoe voelt u aan? Hoe voelt u aan? Zo'n auto? Ja, lekker natuurlijk. Ja? Ja, zeker fijn auto. Toch anders als je Audi? Ja. Ja, dat sowieso. Ja, sowieso Audi, ik vind het sowieso wel lekker rijden. Ja. Maar ja, dit is wel een geval apart. Dit ja. Ja. inderdaad. Ja, dat vind ik Zo wel. kan je het goed omschrijven. Dit is ook wel echt een aparte auto. Auto zeg maar, ja, dat is niet kent. Best wel veel pk's voor een fabrieksauto. Ja. Van de tijd. Dus aparte kleur, uitstraling. Ja. Verder nog plannen dit weekend? Nee, verder niet meer. Nee, maandag moet ik weer aan het werk. Ja, dan gaat het weer beginnen. Dan gaat het weer beginnen. Ja, volgend weekend doopsfeest bij ons. Ah ja, dat is wel lastig altijd. Dus laat ik eerst maar weer wel lekker fit zijn voor maandag. Ik ben er vast ritme door. Ja. Dat is lekker weer om 5 uur. Ah ja. Ja, Dus, tot hoe laat werk je dan? ja, van half 8 tot 4. Oké. Ja, ik moet van Raalte naar Emmen. Ja. Nou, dat is zo ja, wel even rijden. Ja, echt zoveel? Zeker. Maar omdat jullie daar nu bezig zijn met een bouwproject of gewoon Ja. altijd? Nee, uur van de week nog een project. Oké. Ja, is zo goed als klaar. Ik denk nog na 3 weekjes. Ja. Ja, 3 weken en dan zit het er wel op. We gaan hier trouwens 3/4 naar links doen. Oh, oké. Ik denk niet dat je het hier kent. Hier zo, nee. Oké. Nee, normaal rijd ik hier nooit. Nou ja, ik zou ook niet weten wat je hier moet Ja, en als ik moet naar zoeken. Almere bijvoorbeeld, of naar Almere toe ga, ja, Almere ken ik een beetje. Ja. Maar stel ik ga naar Amsterdam, dan pak ik gewoon de snelweg. Dat zou ik zeker doen. Kijk hoor,
straks komt er een stukje wat even wat mooier is om gas te geven. Ik moet even kijken of we hierna de brug wel moeten volgen naar de rotonde. Eventueel kan je dit stukje even wat sneller gas en dan bij de brug weer even wat rustiger. Hier even wat rustig over en anders hier gewoon een beetje weer over. En dan of je hier even wat rustiger wilt rijden, laten de auto's een beetje naar voren gaan, zodat we genoeg ruimte hebben. En dan zou ik hier zeggen, zeg maar, na de rotonde om even de kickdown aan te voelen. Dat is gewoon je voet intrappen tot je een knopje voelt wat ingaat. Ja. En dan kan je even echt ervaren wat dat kan. Ik zou zeggen, ja. Good luck. Ja, ja, maar je mag niet wel. Kan wel. Als je wilt. Lekker hoor. Zo het geluid van de auto erbij en zo is gewoon, ja, prachtig. Ja. Het enige nadeel van deze auto vind ik zelf dat het binnen best goed geïsoleerd is. Dus ja, je hoort niet echt lekker dat geluid van binnen. Je hoort het wel, maar als je het raam open doet dan is het wat beter. Ja, inderdaad. Ja, sowieso wel.